over de tandradbaan richting Fort de Kok. Als het traject te steil werd, liet de machinist het tandrad van de locomotief zakken om het slippen tegen te gaan. Het traject met de tandradbanen liep van Padang naar Padang Panjang. Van Fort de Kok liep een traject verder naar Payakumbuh. De trein rijdt hier richting Kubu Kambril, een zijtak van het traject Fort de Kok.
Fort de Kok, in het Maleis Bukit Tinggi. Dit betekent hoge heuvel. In de jaren 20 was Fort de Kok al een geliefde toeristische trekpleister door de prachtige omgeving. Daar kwam bij dat de stad een gunstig klimaat had, zonder natte en droge moessons. Het eiland waar de tabakscultuur een land als Delhi heeft gemaakt, waar in Jambi en Palembang de grote petroleuminstallaties van de koninklijke worden gevonden. 475.000 vierkante kilometers, een bevolking van ongeveer 9 miljoen, een eiland met bijkans onberekenbare toekomstmogelijkheden. We reizen per tandradbaan naar de Padangse bovenlanden, dwars door het land van de Minangkabauers. Door tunnels en over bruggen, langs wilde bergstromen en hoge watervallen, dwars door een landschap van een wonderlijke schoonheid. Langs de oevers van het meer van Sankara. En we bereiken de oude plaats Fort de Kok. Een plaats met een geschiedenis. 1000 meter hoog, midden in het gebergte, het kostelijkste klimaat van heel Indië. Het marktplein met de klokkentoren, een geschenk van de bevolking aan Fort de Kok. En van die toren af zien we neer op het plein. Fort de Kok ligt op hoge en steile rotsen, die het in heel Indië en tot ver daarbuiten bekende Karbouwengat insluiten. We zien de niet minder bekende kloof van Harel. En daarnaast liggen altijd weer de stille Sawa's, waarin de bergen zich spiegelen. Midden tussen de bergen liggen de dorpen met de fraaie, kunstig gestileerde huizen der Minangkabauers als kleine aardse paradijzen. De huizen zijn voorzien van prachtig snijwerk, fraaier dan waar ergens in onze archipel. En ter afwisseling een eigenaardige sport der jongelieden, het gevecht, feitelijk het schermen met striemende rattanrieten, hoe striemender, hoe raker, hoe mooier.